Als we het hebben over belastingen en belastingstelsels, dan moeten we het niet alleen hebben over de gelijke verdeling van de goederen, de geproduceerde diensten, de goods, maar moeten we het ook hebben over de bads, wat minder goed is. Het klimaatprobleem is daar een trieste illustratie van. We hebben eens becijferd dat al het geld dat je in 2015 nodig zou hebben, extra om de millenniumdoelen te financieren, dat omgaat op de wisselmarkt op ongeveer 3 kwartier. Dus dat is een beetje de verhouding. This is a statement, I believe, from 2008. This is Barack Obama on the election trail, saying, you've got a building in the Cayman Islands that supposedly houses 12,000 corporations. That's either the biggest building or the biggest tax scam on record. Well, clearly it's not the biggest building. I don't know if anybody in this room's been to that building, but if you look in the windows, at least on the bottom floor, you probably won't be able to get in unless you're involved in corporate business. But if you look in the windows, you'll see a lot of little cubicles and people working in those cubicles. It looks very clerical. And the point I'm trying to make here is that this is not genuine economic activity that's happening. This is relatively low-level paper shuffling that we're talking about. If you look at the fundamentals of what's going on and you understand that tax is not a cost to an economy but a transfer within it from one sector to another, if you're giving tax subsidies to business, you're taking it away from somewhere else. So even though it may seem to business that your tax system is more competitive, in fact, from the view of a whole economy, it is not, because it is just a shuffling around. Mais oui, pour embrayer là-dessus, oui, la compétitivité, la concurrence, toute la lutte concurrentielle, c'est effectivement quelque chose de dommageable pour tout le monde, pour tous les pays. Mais dans tous ces pays, pour 99% de la population. Et donc, à qui ça profite? C'est au 1% ou au 0,1% dont on a parlé tout à l'heure dans l'introduction. Ça profite à ceux-là. Donc, voilà. La concurrence, en fait, c'est une autre façon, ou la compétitivité, c'est une autre façon de favoriser un transfert de richesse de l'essentiel de la population vers une minorité de très riches. Et tous ces paradis fiscaux, c'est ça que l'effet principal, c'est ça, c'est renforcer la richesse des gens qui sont déjà les plus riches. Wilt u daar iets aan toevoegen? Ja, ik denk als je kijkt naar die belastingcompetitie, ik durf te betwijfelen of we echt te maken hebben met een race to the bottom. Als je in Europa kijkt, de belasting de winstbelasting in Ierland is al een tijd lang zowat de laagste in heel Europa. Ierland heeft daardoor een aantal investeringen kunnen aantrekken, maar het is niet alsof landen als Frankrijk of Duitsland of het VK of België onmiddellijk hebben geprobeerd om die lage belastingvoet op winsten te kunnen kopiëren, om dan die bedrijven terug naar zich te kunnen halen. We have cases where multinational corporations take advantage of the tax incentives, not necessarily because they want to have a permanent investment in these economies, but because they want to benefit from the tax incentives for the time being, and as soon as the tax incentive period ends, then they seek to move to the next available country offering similar or better tax incentives. And that's what we are classifying there as footloose investments, investments that have no interest at all in the local economy. So that if a company invests in Kenya and it has, say, a 5-year tax holiday, once those 5 years expire, it will definitely close down and go to Uganda, where it will get another 5 years. After those 5 years are gone, then it will close down and move to Ethiopia and get a similar treatment. And therefore, it doesn't benefit the local economy at all. I give the example of this hotel. This is a nice hotel in Dar es Salaam. When it came into the Tanzanian economy for the first time, it was called Royal Palm Beach Hotel. And it was given a tax holiday of 7 years. When that expired, it changed its name. It closed down for a few months, then changed its name to Movenpick. And now it was treating itself as a new investment. And because it is a new investment with a new management, it benefits for another 7 years of tax holiday. And when that expired, now if you go to Dar es Salaam, it's no longer called Movenpick, it's now called Serena Beach Hotel. And of course, we still guess that after the expiry of that period, they still change their name to something else and benefit from the same, tax incentives. The question we ask ourselves is, if it is so easy for us, tax justice campaigners, to notice this,
How come it is so difficult for tax authorities to notice it? The answer is simple. They are complicit in the business of tax incentives. Le principe du manipulation de prix de transfert, c'est que Mopani va revendre le cuivre de la Zambie à la société mère en Suisse pour un prix qui est inférieur au prix de marché. Donc c'est quelque chose dont on se doutait un peu, même avant d'avoir l'audit, parce que dans un rapport de l'OMC de 2008, on avait vu que plus de la moitié des exportations de cuivre de la Zambie étaient allées à la Suisse. Or, la Suisse n'a pas une industrie qui justifie de consommer autant de cuivre. Donc on se doutait quand même que c'était probablement pour des manipulations fiscales. Ik denk dat de twee inleidingen van een heel grote duidelijkheid waren in termen van het belang van het thema dat hier vandaag voor ligt voor een continent als Afrika, waarvan we altijd denken dat het een heel arm continent is. En dat is het ook in grote mate, zeker voor de bevolking. Maar ik denk dat dat heel duidelijk aangetoond is met die ene grafiek dat het eigenlijk zonder hulp zou kunnen indien de belastingen fatsoenlijk zouden geïnd worden. Ik denk dat het tweede voorbeeld een heel helder voorbeeld was van waarom en hoe die belastingen ontweken worden en waar dat geld dan wel terechtkomt. Op welke manier kan er nu echt werk gemaakt worden van het doorbreken van die cirkel waarin multinationale bedrijven zelf zorgen voor zwakke regelgeving, waar ze dan van kunnen profiteren, waardoor dat ze die cirkel kunnen draaiend houden. Zijn er concrete punten waarop jullie zeggen van als we dit nu binnen dit en 2 jaar kunnen realiseren, dan krijgen we daar greep op? Alors effectivement, donc aujourd'hui on n'a pas réellement de moyens de sanction sur les pratiques d'évasion fiscale. Après on a toute une série de recommandations sur comment éviter ce type de pratiques, à la fois en améliorant la transparence et on aimerait aussi aujourd'hui qu'on réfléchisse à des systèmes type taxation unitaire, donc qui permettraient d'allouer les taxes payées par les entreprises au lieu d'activité réelle. Zie jij mogelijkheden vanuit de invalshoek van ontwikkelingssamenwerking, waar ook op Europees vlak, maar ook in België in toenemende mate gesproken wordt ook over coherentie, dat deze thematiek van belastingen en van het dichtsteken van de gaten in de kaas van de wetgeving, dat een onderdeel wordt van het coherentiedebat voor ontwikkelingssamenwerking, veel meer dan tot nu toe het geval geweest is. Want eigenlijk hebben we vanuit ontwikkelingssamenwerking daar tot nu toe betrekkelijk weinig over gehoord. Ja. Nu, we kunnen alles als heel erg negatief zien, hè? Maar ik denk, je kunt ook een aantal positieve zaken zien. Ten eerste, je ziet nu dat het thema een thema is geworden. Hè? En dat is een enorme stap vooruit. 10 jaar geleden werd hier nauwelijks over gesproken. Dan werd er waarschijnlijk meer over corruptie gesproken, zoals Michael zegt. Nu praat men over het thema. Dus we zijn een grote stap vooruit, denk ik. Hè? Verder denk ik ook wel dat er een aantal internationale ontwikkelingen zijn. Ik ben als Nederlander vrij pragmatisch. Hè? Ik denk over de grote thema's, wat er allemaal slecht is, daar zijn we het snel over eens. Hoe het concreet beter kan volgend jaar, of over 3 jaar, of over 5 jaar, dat is een veel moeilijker zaak. Hè? Een concrete stap vooruit, en we moeten dat toch even aanraken, ook is dat je eigen organisatie nu het verbod gekregen heeft om gebruik te maken van passage via belastingparadijzen, waar Bio vroeger wel gebruik van maakte. Dat is aangeklaagd door 1111, dat is een politiek thema geworden. Je hebt op een bepaald moment zelf het gebruik van die transitie wel verdedigd. Kan je misschien heel kort even zeggen op welke vlakken dat je denkt dat dat misschien verdedigbaar was, maar vooral, nu het niet meer mogelijk is, valt die verdediging ook weg en blijkt de Bio toch nog wel te kunnen functioneren. Dus blijkbaar is het ook mogelijk om het zonder die passage via de belastingparadijzen te doen. Nu, ik denk dat er in dit debat heel veel verwarring is geweest. Bio zelf heeft nooit 1 cent in een belastingparadijs gehad, tot op de dag van vandaag niet. En in de meeste gevallen is het ook de fondsen waarmee we werkten, hebben ook nooit gelden in belastingparadijzen gehad. Hè. Meestal waren dat administratieve zaken die vanuit technische redenen gedaan werden. Hè. Waarom zijn die structuren voor Bio nodig geweest, of voor het investeren in midden- en kleinbedrijf? Dat is omdat je voor dat soort transacties
een taxsysteem nodig hebt, wat transparant is, en een administratief-juridisch systeem die het mogelijk maakt om die zaken te doen. En dat hebben we in België niet? Dat hebben we in België wel, maar dat hebben we niet in Tanzania of in Oeganda of in Kenia. Zeer korte eindbemerkingen van Anne-Sophie en van Michael in verband met de vraag: kunnen jullie enig begrip opbrengen voor het feit dat ontwikkelingsgelden soms ook via belastingsconstructies moeten verlopen om te komen tot een goed gebruik daarvan? Of is dat voor jullie ethisch totaal uitgesloten en moeten daar dan ook maar de consequenties van genomen worden? Michael. I think from my perspective, there's nothing good about the tax havens, and that's why I got a little jittery when he mentioned Mauritius, because Mauritius is an emerging tax haven in Africa. Of course, alongside other small islands around the eastern African coast. And a lot of African countries are also beginning to learn this bad practice of setting up their own versions of tax havens. I remember last year, Nairobi was being pointed out as one of the possibilities or one of the possible cities that could learn from the City of London in terms of financial management, so that we transform Nairobi into a financial hub. But of course for us, it simply meant we want to convert Nairobi into a tax haven, just like Mauritius and Seychelles, for instance, in the East African coast. Quant au fait d'investir de l'argent public dans des paradis fiscaux, en un mot, non, je ne pense pas que ce soit quelque chose de justifiable en aucun cas. Voilà, l'impôt, personne n'aime payer des impôts, mais l'impôt c'est aussi un investissement pour les services essentiels. Et d'ailleurs, toutes ces agences publiques de développement fonctionnent grâce à l'impôt des contribuables. Donc elles devraient être les premières à favoriser un système où les entreprises et les communautés financées payent une fiscalité juste. De meest beschikbare middelen in ontwikkelingslanden zitten in de ontwikkelingslanden zelf. Namelijk omzet en toegevoegde waarde die gecreëerd wordt in die landen waar ze geen inkomsten op krijgen als overheid. Hè. En ook daar heeft men altijd gezegd, het is onmogelijk om dat aan te pakken. Het is perfect mogelijk om dat aan te pakken. Ja. Het is perfect mogelijk om multinationals normale belastingen te laten betalen. Maar dan gaat het over lobby. Want ook daar, de beslissingen, en dat is ook weer weinig bekend. Ik herhaal dat een paar keer omdat ik dat een issue vind. Mensen zijn zeer goed geïnformeerd bij ons dat de burgers te veel belastingen moeten betalen. Mensen zijn zeer weinig geïnformeerd bij ons dat we wel kunnen de multinationals normale belastingen laten betalen. We hebben een tarief van 33,99. Na de aftrekking KMO's betalen gemiddeld 21%. Multinationals betalen in België gemiddeld 9%. En dus is daar een onrechtvaardigheid. Het VBO communiceert minstens 2 keer in de maand dat het normaal is dat multinationals weinig belastingen betalen op de winst, omdat ze werk creëren, sociale bijdragen betalen, accijnzen, btw, noem maar op. En dan zeg ik altijd tegen het VBO, dat doen KMO's ook. Dus heel die communicatie van jullie is echt nergens op gestoeld. Wat is de reden? KMO's 90% van activiteit en noem maar op. Maar de multinationals hebben 10 keer meer belastbare basis, 10 keer meer winsten. Ze zijn kapitaalkrachtiger, dat is één. Dat is altijd iets dat gewerkt heeft in het versterken van de stem. Specifiek voor ontwikkelingslanden, denk ik, is er veel gezegd, maar is mij toch nog maar eens opgevallen, ik wist het natuurlijk, maar het ongelooflijke potentieel aan middelen dat er ligt voor ontwikkeling in ontwikkelingslanden zelf en het onwaarschijnlijke grote deel geld, 2 tot 3 maal het totale bedrag dat nu wordt uitgegeven aan ontwikkelingssamenwerking, dat uit landen wegcijpelt. En de nogal straffe focus op corruptie, dat we die misschien wel moeten vervangen door een focus op die illegale stromen. En het eerste wat moet gebeuren, als ik nu kijk vanuit LVLV, vanuit de internationale agenda, om geloofwaardig op die internationale agenda te wegen, moeten we ons eigen huishouden ook op orde zetten. Er zijn hier zaken gezegd over de notionele interestaftrek, over het vermogenskadaster, meerwaarde op aandelen enzovoort. Dat zijn zaken die hier moeten gebeuren, om geloofwaardig ook op dat internationaal niveau vooruitgang te maken. De medeplichtigheid tussen staat en multinationale ondernemingen is hier een paar keer gezegd, zeker ook in het laatste debat, om die te doorbreken. En ik denk dat daar een belangrijke agenda ligt voor NGO's. Dus die kan
doorbroken worden door druk te zetten, door met dossiers naar buiten te komen, zoals Oxfam nu gedaan heeft. Zoals heel wat Afrikaanse organisaties doen, maar die hebben ook steun nodig. En ik denk het ondersteunen van dat soort groepen, van deze mensen, is een belangrijke taak voor ontwikkelingssamenwerking de volgende jaren. En bovendien, het laatste dat ik hier heb opgeschreven, dit onderwerp moet toch een pak hoger op de agenda van de ontwikkelingssamenwerking komen. Een agenda die misschien wel moet verschuiven van armoedebestrijding naar ongelijkheidsbestrijding.